Ik wil met u gaan kijken naar de luieremmer Ubi. Een luieremmer waarbij u geen navelcassettes nodig heeft, die heel gebruiksvriendelijk is en, ook wel uniek, hij is gemaakt van gepoederkoot staal. In tegenstelling met veel andere luieremmers die gemaakt zijn van kunststof, blijven er in gepoederkoot staal geen geurtjes achter. En dat is wel een hele goede en handige eigenschap van de Ubi. De luieremmer is heel gebruiksvriendelijk, want wat u kunt doen als u hem opent, u hoeft hem alleen maar open te schuiven, luier erin te doen en u kunt hem sluiten. En op het moment dat de luieremmer gesloten is, komt er ook echt geen geur meer vrij. Want er gaat een complete rubberen rand omheen die ervoor zorgt dat het gewoon luchtdicht afgesloten is. Op het moment dat er bijvoorbeeld andere kinderen in de buurt zijn, kunt u de luieremmer ook op slot doen. U draait dan het knopje aan de bovenkant in slag en de luieremmer kan niet meer open. Zoals ik al aangaf, zijn er voor de Ubi luieremmer geen navelcassettes nodig. U kunt gewoon normale vuilniszakken gebruiken. Maar eventueel heeft Ubi wel eigen vuilniszakjes die ook eco-friendly zijn, beter voor het milieu. En als u echt milieubewust wil handelen, heeft Ubi ook een wasbare vuilniszak. Dat is gewoon een stoffen vuilniszak die 100% waterdicht is, geen geurtjes vasthoudt. U kunt deze gebruiken. Na gebruik kunt u hem legen, wassen en opnieuw gebruiken. Zo heeft u dus in de tijd dat u een luieremmer gebruikt, nooit andere vuilniszakjes nodig. De luieremmer is te verkrijgen in heel veel kleuren. U ziet hier wat staan. Ideaal ook voor in uw babykamers, zodat de luieremmer ook een mooie toevoeging is aan uw kamer. En ja, wilt u die kleuren zien? Ga naar onze website www.babypark.nl. Daar kunt u de luieremmer ook bestellen. En wilt u hem toch even in het echt zien? Kom dan langs naar een van onze megastores. En wij staan er klaar om u te helpen bij al uw vragen. Ik wil met u gaan kijken naar de luieremmer Ubi. Een luieremmer waarbij u geen navelcassettes nodig heeft, die heel gebruiksvriendelijk is en ook wel uniek.